Teuger, goedemorgen. De Papa Hotel Victor Tango Bravo is taxiing out. Runway 08 voor een Zulu flight plan to Echo Delta Lima Victor. 2 POB, captain's name is Perlo. Request aerodrome information en misschien kan je even bellen voor de klaring. Roger, Viva Departure, runway 08, to Squawk 7000, regional QNH 1015, 5 opening Dutch Mail, 128.355, feedback. Viva Departure, runway 08, Squawk 7000, QNH 1015, and after departure, contact Dutch Mail 128.355, Papa Tango Bravo. Feedback, thank you. Okay, now the regional QNH, as the luchtdruk, is 1015, dus die moeten we overal weer inzetten. Als iedereen met dezelfde hoogtemeterinstelling vliegt, dan knalt er niemand tegen elkaar, zeg maar. Okay. De fuelpump gaat aan, de strobe lights gaan aan, de landingslichtjes gaan aan, pitot heat zetten we gewoon lekker aan. En de avionics zijn set, cabin is, pitot heat as required, transponder as required, die staat op 7000. Runway heading checked en de power dadelijk 100%. Alles vrij. De Papa Hotel Victor Tango Bravo is lining up behind the Technom. Lining up behind the Papa Tango Bravo. That's it. 100%, airspeed is alive. Papa Whiskey Papa is turning final. Whiskey Papa. Roteren. Remmen erop. Beetje voet. Papa Hotel Lima Delta, leaving circuit area. We klimmen eruit met 75 knopen. En teugen de Papa Hotel Victor Tango Bravo is leaving your frequency for Dutch Mail tot strakjes. Tango Bravo, Roger, see you. Papa Sierra, ik proef tot mij. Dutch Mail, goedemorgen, de Papa Hotel Victor Tango Bravo. Just airborne teugen, passing 1200 feet. On QNH 1015 for IFR pickup. Papa Hotel Victor Tango Bravo, dus weer hallo voor IFR opening. Schok 0167, de QNH van 0015. 0167 QNH 1015, Papa Tango Bravo. Papa Tango Bravo, you're identified, IFR from now on, climb 3000 feet, proceed to Tebro. 3000 feet to Tebro, bedankt, Papa Tango Bravo. Tebro, DTK 140, we vliegen 7. De automatische piloot er even inzetten. Wat vind je ervan? Dat daar is Twello, achter ons. Hier ligt Deventer, ja, dat kun je nu niet zo goed zien. We hebben een snelheid van 90 knopen. Over de grond gaan we ook ongeveer 90, 88 knopen. Dus dat is okay. 150, 160 km per uur. Pumper 1 voor 7 Delta, dus zo. Moeten we even in de gaten houden dat hij zo gaat aflevelen op 3000 voet. Van de automatische piloot die doet dat in principe zelf. We vragen naar 100% vermogen van de motor, 2300 toeren. Als het goed is, moet hij nou vanzelf zo gaan aflevelen. Wat vind je ervan? Dat daar is Twello, achter ons. Hier ligt Deventer, ja, dat kun je nu niet zo goed zien. We hebben een snelheid van 90 knopen. Over de grond gaan we ook ongeveer 90, 88 knopen. Dus dat is okay. 150, 160 km per uur. Pumper 1 voor 7 Delta, dus zo. Die doet dat in principe zelf. We vragen naar 100% vermogen van de motor, 2300 toeren. Als het goed is, moet hij nou vanzelf zo gaan aflevelen. Nou, en dan gaan wij het vermogen wat terugnemen. Maar dat doet hij niet zelf. Dat doet hij niet zelf. Dat doet hij niet zelf. Even kijken, after take-off, flaps up, fuel pump off. En de power hadden we netjes op 100%. Blijft rond de 3000. Climb set is required, landing speed as required. Airspeed 74,85, nou aan de larder. In de cruise, de landing lights kunnen uit. Power 75% en de AED. AED gaan we monitoren, dus die gaan we in de gaten houden. Dat was de cruise checklist. Ik dat je die dingen allemaal volgt, want anders vergeet je kleine dingetjes. 4,55. Dat zul je zo horen.
Dit is een radio. Charlie Hotel, crossing Woestweg later on is approved. Dit is eigenlijk iemand die constant het weer voorleest. Hoor maar. 2-1, U-1-1-5, NH-1-0-1-6, formation kilo out. Oké, nou dan pakken we de ILS approach erbij. Dus is het kaartje wat we gisteren al even hebben bekeken, dat is deze vriend. Kunnen we dadelijk gewoon zo inprogrammeren, want hij kent, deze computer kent ook deze informatie. Dus wij selecteren zo deze nadering en dan laat hij die automatisch. We zijn er voorlopig nog niet, maar we kunnen hem alvast even doornemen. We hebben de ATIS, dat is Information Kilo, dat noemen we ook even dadelijk. Als we contact hebben met de Duitse luchtverkeersleider en we hebben Information Kilo, dan weet hij dat wij op de hoogte zijn van de heersende luchtdruk, van de baan die in gebruik is en van het weer. Dat hoeft hij ons dan niet meer te vertellen. Oh, dan hebben we dadelijk de localizer, hè? Dat had je verteld, dat is als het ware de, het baken wat je vertelt of je precies voor de baan staat of niet, is kanaal 110.7. En de final approach course, dat is de koers die je vliegt, is 70. Dus dat moeten we dadelijk even checken. De glideslope bij Oscar Mike, dat is dit puntje, daar zit je op 1430 voet. Dat is even een controlepuntje, dadelijk als we gaan zakken, dan weet je oké, bij Oscar Mike zitten we op 1430 voet. En Oscar Mike is 4,7 nautische mijl van NID. En NID is een baken wat daar staat, dat noemen ze een DME. Dat noemen ze Distance Measuring Equipment. En dat is super gaaf, die kan jou met analoge techniek op de meter nauwkeurig vertellen waar je zit. En dat zie je eigenlijk hier staan, kijk daar staat DME, NAV 1. Hotel Charlie, Charlie, dat wel. We kijken of we hem alvast kunnen ontvangen. 15,5. We zitten dus 30, oké, dan telt hij af hoe ver we van NID zitten, 30 mijl. Hij houdt ons mooi op 3000 voeten, goed om af en toe even te checken. Nou, wij mogen zakken tot 305 voet boven zeeniveau, dat is 200 voet boven de grond. En als we alles misgaat, hebben we geen idee, dan moeten we gauw klimmen naar 2200 voet. 2200 voet, een straal van 25 mijl om, even kijken, dit baken, vlieg je niet tegen obstakels aan. En dat staat er niet voor niks. Ben je vrij cirkelen, ja. Nou. Als je denkt, godverdomme, ik ben het echt helemaal kwijt, gas geven naar 2200 voet, val je nergens tegenaan. Dat is goed om te weten. De nadering begint bij Riemann, dat is 9,6 mijl van NID. Dus hier, dat is dit puntje. En dan gaan we vanaf 3000 voet, met 3 graden zakken. Nou, dat zul je dadelijk mooi zien. Er komt dat diamantje waar ik het over had. En die vertelt je precies of je goed zit of niet. Dat wordt allemaal geregeld door die automatische piloot. Dat regel ik. Dat moet je wel programmeren. En je kan het de automatische piloot wel laten afvliegen. Oké. Okay. Gaat heel mooi. Nou, we moeten dadelijk over naar Langen. Dat is 119.11. Die kunnen we er alvast even bij zetten. Altijd van die dingetjes, als je die nu al doet, dan hoef je ze straks niet meer te doen. Want hij gaat me straks oproepen. Als wij in de buurt van Tebro komen, dan gaat hij zeggen contact Langen. Tango Bravo, contact Langen, radar 119er, 110, goedemorgen. 119er, 110, bedankt en tot straks, Papa Tango Bravo. Tot straks. Langen, schöne guten morgen, Papa Hotel Victor Tango Bravo, inbound Tebro, 4000 feet with information kilo. Papa de Victor Tango Bravo, hello, turn right heading 180, kilos correct, it's information Lima and expected S27. Right 180, we'll get Lima and we'll expect ILS27, Papa Tango Bravo. Gaan we heddingen vliegen? Wat dacht je? Michael Lima, hello, identify temp flight level 100. 180. 100, Michael Lima. Expect ILS27, dus we krijgen nou vectors, dus hij gaat ons nou voor de baan praten. Dus wat doen we dan? Dan pakken we even ons vliegplan. Pakken we procedures, select approach, ILS27, enter.
geeft ons nou vectors. Hè. Vectors betekent dat hij ons gaat vertellen hoe wij moeten vliegen. Dat is het mooiste wat je hebt, Anne. Dan doen we enter. De minimums. Dat is 305, hè? Aro. 305. Dan wordt het, we zetten hem op 350. Kan beter iets eerder de knoop doorhakken dan te laat. Enter. Activate. Dit is onze nadering. Gaaf, hè? En wij komen daar aan. Dus hij gaat, laat ons denk ik dit koersje gewoon vliegen. En op een gegeven moment gaat hij zeggen, draai maar in. Hij gaat dus eerst laten zakken naar 3000 voet. En dan zegt hij, draai maar in. En dan zegt hij, clear the approach. En dan zet hij ons door naar de top. Wij zijn nog iets anders. Wij zitten trouwens mooi op 4000 voet. Papa, de Victor Tango Bravo, is coming for footstep landing, niet erin? Negative. I have a consecutive flight plan back to Teuge, so it'll be a low approach and then a Yankee flight plan back to Teuge. Papa Tango Bravo. Papa, de Victor Tango Bravo. After the low approach, you're cleared to Teuge via the Zonep Trisera departure route. Expect vectors thereafter and climb 4000 feet again. Yeah. And, Squawk will be 4134 after the low approach. De climb-out clearance voor de Papa Hotel Victor Tango Bravo is cleared to Teuge, Zonep 3 Sierra departure route. Initial climb 4000 feet and after the low approach, Squawk 4134, Papa Tango Bravo. Oké, nou dat is mooi. Want de. Kijk, wat ik ga nu ons laten vliegen, dat is dit. Zonep 3 Sierra, dat is veel beter dan die V-bak die we hadden gefiled. Maar dat is. Kijk, we wachten bij de sonar boven en dan vliegen we zo terug. De V-bak die gaat naar het puntje hier en die is verder naar het zuiden. Dat zal je hoogst. Jij het mooi vinden, maar wij moeten naar het noorden. Dus die kunnen we alvast laden. En dan wordt de Victor Tango Bravo. Je clearance limit after the low approach is rekken. Zo proceed ze naar Zonep Trisera departure rekken. After VFA. Zonep Trisera departure to rekken de clearance limit en thereafter VFA. Dank je, Papa Tango Bravo. Jo. Load departure. Enter. Dan hebben we hier de Zonep Trisera departure. Enter. Load. Enter. De zijde je clearance limit is rekken. Is een baken net op de grens met Nederland. Dus die zetten we er even in. Dan hebben we die erin staan. Is het belangrijk dat we dus na de go-around straks even vliegplannetje 4 aanzetten. En dat ik hier dadelijk ook even activeer. Want dat gaat nog even mis. Maak je niet zo. Kunnen we approach er even bij, ILS. Dus ik dat Tango Bravo zijn, right heading 200. Right 200, Papa Tango Bravo. Prima 289, hello, identified information as Lima 27. ILS 27 and we're Lima on board, Prima 289. Dat zeg ik nou, is dat de Rijn, dat zal de Maas wezen. Dat is wel het mooie van IFR vliegen, op een gegeven moment heb je geen benul meer waar je vliegt. Hey, dit is de Rijn. Of de Maas. Terrein. En jij gaat er van uitzoeken. Dit zal de Rijn zijn trouwens. Bij Emmerich, ja zeker. Lul, Hannes. Onze final. Bravo, descent 3000 feet now. 3000 feet, Papa Tango Bravo. En de Megatruckje in Nature van 016. Papa Tango Bravo, Q in Nature van 016. Ik kan de Q in Nature van 016, Papa Tango Bravo. Als het goed is hebben we hier een descent checklist, even thuis grijpen. De initial approach, ATIS, die hebben wij trouwens niet. Go information Lima nog even uitluisteren. Q&H hebben we staan, dat is 1016. De fuel selector staat op beide, de brandstofpomp gaat weer aan. Landingslichtjes gaan aan. Je hebt je riemen vast, hè? Stoel zit goed. Pionics zijn set. We hebben CDI setting. We hebben onze ILS erin staan. Prima 29, oké, proceed direct 1 to Mile Final 27. De bron is. Direct to the 12 Mile Final 27, thank you, Prima 289. Oké, crew briefing. Wat we dus gaan doen, we vliegen de ILS. Ik denk dat ik hem een stukje op de automaat laat vliegen. Dan ga ik jou uitleggen wat er gebeurt. Kijk, er komt dat. 3, Papa Bravo, rate of climb is on convenience now. Dat diamantje al, zie je dat? Climb on convenience, dat is 3, Papa Bravo, thank you. Passief 3, Papa Bravo, process 128. Die hebben we vasthouden. Moeten we even in de gaten houden dat die hier niet doorheen gaan. 8450, Passief 3, Papa Bravo,
Kijk eens wat mooi. Papa de Victor Tango Bravo, after the low approach, climb flight level 40, please. After low approach, flight level 40, Papa Tango Bravo. Thank you. Betekent dat het niet op de luchtdruk 1015 is, maar op de luchtdruk 1013. Dat maakt niet zo heel veel uit. Maar... Kramer 289, speed 2500. Je wil niet een paar honderd voet vergissen, zeg maar. Hè? Dus een gecontroleerde omgeving. Rekent erop dat ik dat doe. Dus dat... Papa Tango Bravo, turn right heading 240, clear ILS, runway 27. Right 240, clear ILS 27, Papa Tango Bravo. Kijk, nou mogen we dus de ILS gaan oppakken op de localizer. Dan gaat zo straks die groene pak die gaat schuiven. En die moet tussen die twee pijltjes komen te staan. Kijk maar, hè, dan, en die groene balk stelt eigenlijk deze streep voor. Dat betekent nou, hij zegt clear the approach, nu mogen we dus ook de approach gaan vliegen. Dus dat betekent dat we gaan zakken als dat groene bal, of als dat diamantje zegt dat je dat moet doen. 119.405 is de toren. Gaan we zo naar over. 129.405. De approach. We moeten hem even in de gaten houden. We kunnen trouwens de automatische piloot nou op de approach stand zetten. Dan doet hij het zelf. Dat is echt super gaaf. Kramer 289, wat is your minimum clean speed? We don't want that, but it's 200. Dit is wel, voor een Cessna is dit wel echt, dit is wel gaaf hoor. Kijk, daar gaat hij bewegen. En als het goed is, hij staat gearmd. Als het goed is, gaat hij hem nou oppakken. Dan gaat hij zo dus die kant op draaien. Doe je dus volledig, dit kun je dus verder niet naar buiten kijken. Gaat hij draaien. Dan gaan we naar Riemat. Riemat begint onze nadering. En Riemat, dat was 9,6 NID. Dus dat moet... te fijn uit. Nou, hier dus, 9,6. Dan gaan we zakken, kijk. Als het goed is, gaat hij dat nou ook zelf doen. Als je in de verte kijkt, dan zie je de baan aan. Lang in de Papotel, Victor Tango Bravo is established on the localizer voor ILS 27. Papa de Victor Tango Bravo, Roger, contact tower 129-405, bis gleich. 129-405, bis gleich, Papa Tango Bravo. Niederrhein Tower, schönen guten Morgen, Papa Hotel, Victor Tango Bravo is onder ILS 27. Papa Hotel, Victor Tango Bravo, Niederrhein Tower, hallo. After the approach, proceed is cleared by Langen Radar. A new squawk on departure, 4134. Wind 130 degrees, 5 knots, runway 27, cleared low approach over the runway. Cleared low approach over the runway, after low approach. That's runway 27, after low approach, proceed is cleared and the squawk will be 4134, Papa Tango Bravo. Het wiebertje zit mooi in het midden. Maar dat wil je eigenlijk, je wil het wiebertje niet te hoog of te laag. En dit groene lijntje zit mooi in het midden. Gaan wij even erbij pakken, ons vliegplannetje voor de terugweg. Voor cursor 4, die zetten we alvast klaar. En dan kunnen we hem dadelijk activaten. Dat doe ik dan door op enter te drukken en dan moet ik ook dadelijk de transponder even cyclen. En dan gaan we 4-1-3. Dit staat dus klaar, hier word ik wel blij van. Daar gaat de automatische piloot, niet schrikken. Daar gaan we de go-around in. 4-1-3-4. Kijk, en dan staat onze over de baan. Wij vliegen naar flight level 40, dus we zetten de barometrische druk even op 1013. 1013, dan kan de brandstofpomp uit, de landingslichtjes kunnen uit en wij blijven klimmen. En iedereen, de Papa Hotel Victor Tango Bravo, switching to Langen. Vielen dank en bis nächste Mal.
Papa Tango Bravo, Roger, new squawk, please, and tot ziens. The new squawk should be showing, tot ziens, Papa Tango Bravo. Lange Nello again, the Papa Hotel, Victor Tango Bravo, on the Sona Pre-Sierra departure, passing 1600 feet and climbing flight level 40. Papa de Victor Tango Bravo, hello, I can identify. Roger, Papa Tango Bravo. Is lichtjes uit. En we kijken, misschien kun jij de climbers altimeter set is required. We hebben hem op standard staan. Landing lights is required. Airspeed 74, 85. Nou, we kunnen inderdaad wat harder klimmen. Als je langzamer vliegt, klim je harder. En nou vlieg je als het ware deze standaard route. Dat is een standard instrument departure. Oh, getting a whiskey set, course to hum. Papa de Victor Tango Bravo, proceed naar direct destination. Direct destination, vielen dank, Papa Hotel Victor Tango Bravo. Kennen. Gooi direct naar Teugen. Direct. Enter, enter. Descent flight level 190. Dit is dus mooi, hè? Dan belt hij met de luchtverkeersleiding in Nederland. Zegt, ik heb hier zo'n mapcase in zijn Cessna. Die wil naar Teugen. Hoe kunnen we hem faciliteren dat hij daar zo snel mogelijk komt? En zegt, nou, dan kan hij dadelijk direct Teugen. We hebben geen verkeer in de buurt. Maar door. Dat is mooi, hè? Ja. En dat is een dienst waar als jouw massa van het vliegtuig onder de 2000 kilo is, daar betaal je daar niks voor. Papa de Victor Tango Bravo, contact Dutchman 125 Decimal 930, bye bye. 125 930, Papa Tango Bravo, tjus. Dutchmail, hello again, de Papa Hotel Victor Tango Bravo, flight level 40 inbound Teugen. The 50 change to Boodle is approved, break break, Papa Hotel Victor Tango Bravo, goedemorgen, identified, direct to Teugen. Roger, direct Teugen, Papa Tango Bravo. Hey, dit is Eerbeek, Klarenbeek. Eindje verderop heb je knooppunt Beekbergen. Nou, een beetje zakken. Teugen, goedemorgen. De Papa Hotel Victor Tango Bravo is inbound. Sierra, estimating Sierra in 3 minutes voor een full stop landing. 08 still in use. Victor Tango Bravo, goedemorgen. Correct, runway 08 right hand circuit, paras active. 08 right hand, no, keep a sharp lookout voor de paras. Papa Tango Bravo. Even heel goed opletten hier. We hebben onze landingslichtjes aan, de rem op druk, brandstofpomp staat aan. Kijk maar goed met me mee hoor. Twee zien er altijd meer dan één. Je ziet ze hier ook op het scherm wel, maar... En Teugen, de Papa Hotel, Victor Tango Bravo, overhead Sierra, voor een fullstop landing, 08. Bravo Roger. Papa Whiskey Papa, lining up and departing met 18 plus 1. 18 plus 1, Roger Whiskey Papa. Dat is de baas van het paracentrum. Ik ben hier een keer bijna de lucht gevlogen. Daar was hij enorm van geschrokken en excuus. En vervolgens vliegt hij nog steeds als... De Papa Hotel Victor Tango Bravo is turning downwind 08, full stop number 4. Tango Bravo. En de Papa Hotel Victor Tango Bravo, turning base number 3, traffic in sight. Tango Bravo. Teugen Radio Papa Hotel Alpha Victor Bravo. Maken we een long final. En Papa Victor Bravo, request POP. POP, POP, Papa Hotel Alpha Victor Bravo. Oké. Papa Hotel Tango Victor, final 08. Papa Hotel, Victor Tango Bravo, final 08, number 2. Oké, dan kijken we even naar de windzak. We hebben niet echt zoveel wind. Met een beetje goede wil is hij van de baan als wij landen gaan. We hebben full flaps, we remmen op druk. Hij zit er helemaal klaar voor. Ah, hij gaat... Wat gaat hij doen? Oh, hij gaat... hij maakt een touch and go.
Dat is mooi, dus hij is weg, dan hebben we de baan vrij.